Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. De minister van Economische Zaken van Nederland, Dirk Beljaerts, was 2 dagen op Curaçao en dan heeft hij een druk programma achter de rug. We spraken hem gisteren bij het Parasasso Hotel en vroegen hem naar zijn bezoek aan Curaçao. Minister Beljaerts, 2-daags bezoek aan Curaçao. U heeft een heel druk programma volgens mij, maar de focus ligt op het ondernemerschap. Waarvoor heeft u daarvoor gekozen? Nou ja, omdat dat is wat ons bindt. Hè. Met mijn portefeuille Economische Zaken kijken we natuurlijk ook buiten de landsgrenzen. Om te kijken hoe we daar elkaar kunnen helpen. Dat we samen kunnen werken. En de band is natuurlijk al heel lang heel warm. En ik heb Curaçao al lang geleden in mijn hart gesloten. Dus wat dat betreft was het mooi om ook met de aanleiding van die BMKB-regeling die we nu open gaan stellen na de zomer. Dat we daar nu echt mooie concrete stappen aan het zetten zijn. Daar wilde ik zo met u over hebben, maar die ondernemers. U heeft met veel ondernemers gesproken. Wat is zeg maar nou de overkoepelende ervaring die u heeft met de ondernemers hier zo? Nou ja, wat ik voornamelijk terugkrijg is een enorme drive om het samen te doen. Dus samen met elkaar, met de overheid, maar ook met elkaar ondernemers onderling. Om ook heel goed voor Curaçao te zorgen en voor hun mensen te zorgen. Dat proef je aan alles terug. En ook veel opportunities, dus veel kansen over, ook onder andere op toerisme, wat er allemaal nog aan zit te komen aan ontwikkelingen. Dus je proeft wel echt veel energie en ambitie. Wat bij ondernemers hoort natuurlijk. Ja, die MKB-regeling, leg even heel kort uit wat dat inhoudt. Nou, dat is een regeling waar je als ondernemer, MKB-ondernemer, krediet kan krijgen bij de kredietverstrekkers. Dat kan een credit zijn, dat kan een van de banken zijn. Waar wij als Nederland borg staan. Wat maakt dat je wat makkelijker als ondernemer een krediet kan krijgen. Omdat we ook in Nederland en ook hier in Curaçao horen dat banken niet altijd heel happig zijn om kredieten te verstrekken. En wij halen een deel van die zorg halen wij weg, nemen we voor onze rekening. Zodat zoveel mogelijk ondernemers juist wel die financiering krijgen om hun eigen bedrijf te starten of om door te groeien. Is dat risicovol voor Nederland of niet? Nou, het is een regeling die we ook in Nederland hebben, dus die we nu ook voor de landen hebben opengesteld. En ergens na de zomer, in september ongeveer, dan is die echt beschikbaar. En het is een mooie manier om ondernemerschap te stimuleren. En dat doe ik natuurlijk ook in Nederland, maar dat doe ik ook met veel plezier voor de landen. Goed zo. Een andere vraag, de vliegtax. Ik heb daar laatst met staatssecretaris van Koninkrijksrelaties over gehad. Die verwees naar u. Ik zag u in de Tweede Kamer weer verwezen naar de staatssecretaris. Die vliegtax geldt ook voor het Caribisch deel van het Koninkrijk. In Frankrijk zeggen ze dat geldt niet voor onze overzeese gebieden. Kan de Nederlandse regering duidelijkheid geven daarover? Nou ga ik een andere naam noemen, maar de minister van Infrastructuur en Waterstaat, minister Madeleine, die is daar druk mee bezig. En uiteraard hebben we het daarover, want we zien ook de belangen die daarmee gemoeid zijn. Alleen we zitten nog niet in de besluitvorming, dus we moeten nog heel even wachten op de uitkomst. Maar u begrijpt de angst hier zo op de eilanden, want de situatie in Amerika kan ervoor zorgen dat er minder Amerikaanse toeristen komen. Als er nou dadelijk ook minder Nederlandse toeristen komen met die vliegtax, dan zou dat nadelig zijn. En heel veel mensen vragen zich hier af, waarom kan het niet sneller bekend worden gemaakt? Dat snap ik. Nou, het is een zorgvuldig proces en daar is gewoon een termijn voor. Maar de zorgen die zijn echt goed overgekomen en ook de Curaçaose gevolmachtigde minister is heel duidelijk geweest in welke effect het zou kunnen hebben en uiteraard nemen we dat mee. En ik denk dat bij Correnten het ook wel genoemd is. Ook uiteraard, zeker. Beljaerts was 3 jaar geleden ook al door ons geïnterviewd voor Extra Journaal. Toen was hij nog directeur van de Koninklijke Horeca Nederland. En de beelden die u zag van het bezoek aan het hotel, die zijn van nu.nl.